Nou, kom op. Trouwen. Trouwen, man. Ja, doe ik dags. Nou, hut er dan. Dat is toch een van Donia? Nog 2 man. Nu binnen ze weer om. Hopelijk slacht het waar net om. Skopt er weer zijn hut? Als deze haast omheen trapert als die voorvaart hier, dan zullen we nog wat beleven. Hoe is het? Brachtje! Vuur! Boterbreker in het zus vergeven! Blinde! Dat is de griffie van... Wat nou? Je bent toch, en we zetten hem hier maar even del. Ja, beetje dom. Zag ik er zijn wij. Maar zo'n jongen misschien moet de trekker even uitloeken kennen. Nee, dat doen we zo wel even. Zo hij ik hier wezen van. Ik benijd als to familie bist van Grutte Pier. Gen dan naar gruttepierdefamilie.frl.